snaar komt met de middelvinger, omdat de middelvinger de langste vinger is, pakt hij de snaar die het verst weg is van de pols. Dat de duim niet zo gaat. Dus de pols moet een beetje deze kant uit. En dan de duim omhoog halen. Ja, dus hij komt niet op die volgende snaar. Dus hij gaat omhoog. Doe de pols nog iets naar die kant. Zie je? Zo, ja. Oké, wat teken voor dat herstellingsteken? Nou, omdat er eerst volgens mij ergens een hekje stond. Of zo'n mol. Hoe heet zo'n hekje? Een hekje? Hoe heet een hekje? Vies. Nee, hoe heet een hekje? Ribben? Een kruis. Een kruis. Ja. Of een mol. Zeg dat goed, anders kun je niet met een ander over muziek praten. Nee. Oké? Okay? Een mol. Nee, dus of dat kruis, dat ja, staat kruis. Bij de sleutel. Mm-hmm. Dus dat zou die noot verhogen. Want iedere noot F wordt verhoogd door dat kruis. En dit is een F. Maar... De man die het stuk heeft gemaakt, die wil niet dat hij verhoogd wordt, die wil hem meteen alweer gewoon doen. Daarom wordt hij dus nu hersteld. Ja, door zo'n teken. Oké, goed. We gaan de eerste regel nog eens doen. Probeer nu 9 pound hammer doen. Nou, pak hem lekker mee. Denk eraan, niet de laagste snaar meespelen in het B7 akkoord. Dan komt hij. Laat hem horen. 1, 2, 3, 4. Thank you.
Oké. Okay.